Deze machine is een aritmometer. Dat is een machine die bedacht is door een Franse uitvinder aan het begin van de 19e eeuw, 1820. En is eigenlijk de eerste in serie geproduceerde rekenmachine in Europa. Heeft dezelfde bedieningselementen als elke andere rekenmachine, maar een ander systeem binnenin waar je de getallen mee instelt. En zo tegen het einde van de 19e eeuw zie je dat eigenlijk de patenten verlopen zijn en dat er heel veel mensen in Europa klonen beginnen bouwen van die machine. Dus dit is geen Franse machine, dit is een Zweedse machine, gebouwd door een instrumentenmaker in Zweden, Sørensen. En daarom zie je ook dat die machine, zoals de wetenschappelijke instrumenten van die tijd, telescopen, theodolieten, gemaakt in messing, perfect afgewerkt in shellac en heel, heel mooi en heel in detail uitgewerkt. Daarom dat ik deze machine ook toon in plaats van een originele machine van Thomas de Colmar, omdat deze eigenlijk veel fijner en veel beter is afgewerkt en ook na 120 jaar eigenlijk nog altijd veel beter werkt en veel moeitelozer eigenlijk werkt. Dus de manier waarop is eigenlijk dezelfde als elke andere rekenmachine. Je hebt een instelveld waar je je getallen op instelt, dus in dit geval weer 123. Eén keer draaien geeft u instelling in het resultaat. Als je een tweede keer draait, dan telt hij dat er gewoon bij. En je ziet hier dan in de toerenteller dat er een 2 staat. Als we onze wagen opschuiven, wat ook een functie is die een rekenmachine natuurlijk moet hebben, dan zie je dat we nu onze 123 x 12 hebben gedaan en dat dat netjes in het resultaat terugkomt. De machine die draait eigenlijk maar in één richting. Je kan niet achteruit draaien, dus als je wil aftrekken moet je iets anders bedenken. Dat heeft te maken met de overdracht van de tientallen die hier mechanisch anders georganiseerd is dan in bijvoorbeeld een pinwheelmachine. Maar als je de machine open doet, kan je eigenlijk heel goed zien wat er gebeurt. Want hier onderaan de wagen, dus elk van deze tandwielen zijn zo een resultaatwieltje. En je ziet dat er hier van boven in de machine, dat er eigenlijk assen lopen waar een dubbel kegelwiel op zit. Dat je eigenlijk kan verstellen met een verstelhendel optellen versus aftrekken. En als je die dus gaat verzetten, dan ga je zien dat je ofwel het bovenste ofwel het onderste kegelrad laat aangrijpen op het resultaat. En als je natuurlijk in één richting draait, maar je draait van onder aan een tandwiel of van boven aan een tandwiel, dan draait het tandwiel in de andere richting. Dus op die manier organiseer je dat je kan aftrekken met de machine.